In de rubriek Een Ochtend Met geeft Schiphol TV een kijkje achter de schermen van de luchthaven. Deze keer de bagagemanager. Ik ben Danny van der Wel, operationeel manager bagage luchthaven Schiphol. De meivakantie is voorbij. Vandaag komen ruim 50.000 vakantiegangers terug naar Nederland. Grote drukte dus op de luchthaven en heel veel koffers. De bagagemanager moet ervoor zorgen dat alle bagage snel en efficiënt wordt verwerkt. De grootste uitdaging is om die koffer zo snel mogelijk op een nette manier met de passagier te herenigen. En mocht er zich onverhoopt enige verstoring voordoen, door dat even het proces te verleggen naar locaties waar we wel ruimte hebben, naar een andere hal, dat dan toch het proces door kan gaan. We zijn hier bij de wasstrategie. Het kloppende hart van het bagagesysteem. Hier kijken onze regisseurs 24 uur per dag naar de bagagesystemen. Je ziet een plattegrond van het bagagesysteem. Op het moment dat daar een rode balk in tevoorschijn komt, ziet de regisseur dat daar een storing is. En dan wordt daar direct een techneut op aangestuurd. Ik vraag over die werkzaamheden voor vannacht dan. Hebben ze daar dan nu backup om eventueel op te starten als daar servers afvallen? Wat ik begrepen heb van het systeem, dat het nu op één poot draait. En dat ze vanavond of vannacht gaan ze bezig om het weer... Dat hij meer dan één storing kan opvangen. En nu gaan we echt, zoals veel mensen hem kennen, de bagagekelder in. We staan hier naast een bagagecarousel. Op een bagagecarousel kan bagage voor meerdere vluchten terechtkomen. Het systeem stuurt daar dan voor meerdere vluchten bagage naartoe. En de afhandelaar, medewerkers van de afhandelaar, sorteren handmatig die bagage uit en doen die op de juiste kar voor de juiste vlucht. Ondanks de grote drukte loopt de bagageverwerking zoals gepland. Een geslaagde dag voor de bagagemanager. Op het moment dat hier de koffers vanuit het systeem op de aankomstcarousel terechtkomen, dan hebben wij ons doel bereikt. Dan hebben we de passagier herenigd met de koffer. De passagier kan zijn koffer afpakken en via de douane naar buiten.